Hey, leuk dat je kijkt. In mijn vorige video die ik samen met WKAM.nl maakte, vertelde ik je hoe ik op een goede manier het nieuwe jaar inga. En dat doe ik door middel van krachttraining, namelijk met de kettlebell. En wat ik zelf zo handig vind aan dit ding is dat je eigenlijk maar één zo'n ding in huis hoeft te halen en geen hele apparaten. En dat je het gewoon lekker makkelijk thuis kan doen. Ik ga jullie vandaag een kettlebell workout laten zien voor beginners. En we gaan ons vooral concentreren op de buitenbenen en de billen. En ik zeg maar meteen, ik ben geen officiële fitnessinstructrice, maar ik heb wel een tijdje met de personal trainer met de kettlebell getraind. Deze is 8 kilo en die is voor vrouwen met een gemiddelde conditie. Heb jij nou echt een knijter goede conditie, dan kan je ook beginnen met eentje van 12 kilo. En mannen die beginnen ongeveer bij 16 kilo, maar je hebt ze er in allerlei gewichten. Nou, dan gaan we beginnen. Wat heel belangrijk is voordat we beginnen is dat je een goede warming-up doet, want het is best wel pittig voor je rug. Dus ga even hardlopen, doe wat squats of wat push-ups. Dat laat ik nu even achterwege, zodat we kunnen gaan beginnen. Oké, dit is ook wel een soort van warming-up. Namelijk gewoon even zo rondjes draaien. Hierbij moet je goed opletten, want anders laat je dat ding zo vallen. Nou, en als je dat een paar keer hebt gedaan, dan gaan we squatten. Dan gaan we door met de kettlebell swing. Dit is een zeer intense oefening. Doordat de kracht uit je buik en je heupen moet komen, in plaats van je armen, train je je buikspieren maximaal. En dit is ook nog eens super goed voor strakke billen. Een goede houding is belangrijk, anders krijg je snel last van je rug. Dus houd hem goed recht en zak niet te ver door in je knieën, want het is geen squat. Met deze oefening verbrand je zo'n 200 calorieën in 10 minuten. Daarna doen we de walking lunge. Zorg er wel voor dat je iets meer ruimte hebt dan ik. Nou, dit ziet er heel charming uit. Tussen de oefeningen kun je altijd 10 seconden rust pakken of rondjes draaien met je bel. Dan zijn we bij de laatste oefening. Maak het cijfer 8 om je benen heen en strek tussendoor op. Dit is ook heel goed om je rug te versterken. Adem uit als je opstrekt. Je kunt nu 1 minuut rust nemen en dan nog 2 van deze rondjes doen. Of je pakt de foamroller en je gaat lekker je rug masseren. Dat doe je op deze manier. Dit is echt de beste massage die je jezelf kan geven. Ik vind deze echt super lekker. Het werkt heel goed tegen spierpijn. Maar vergis je niet, want ook tijdens deze massage span je je buik continu aan. Als het zwaar voor je nek is, kun je je handen in je nek leggen. En tot slot doen we ook even de bovenbenen, want die hadden het zwaar tijdens de kettlebell training. En dit voorkomt alvast heel veel spierpijn voor morgen. Dit is gelijk ook een hele lekkere achteroverstrekking voor je rug. En een lichte push-up voor je armen. Zo, dat was hem. Als het goed is heb ik nu al een lekkere rode kop gekregen. Ik hoop dat ik jullie heb kunnen inspireren hiermee, dat je ook lekker aan de slag wil gaan. Deze twee producten die kun je vinden hieronder in mijn persoonlijke shopomgeving. De link staat onder deze video. En vergeet ook vooral niet even een kijkje te nemen op het YouTube kanaal van WKAM.nl, want daar vind je nog veel meer inspiratie. Heb je vragen? Laat ze me weten. Heel erg bedankt voor het kijken en tot volgende week.